us walked in or have had seasons in our life that we just feel we are burnt out. Sommigen van ons, soms voelen we ons ook zo dat we uitgebrand zijn. Distracted by the busyness of life that we forget to take self-care. Helemaal afgeleid door de zaken van het leven. As we get into this series here this afternoon as a base, Terwijl we deze serie ingaan, in deze basis, we believe we're going to have some stronger families here at Outreach Amsterdam International. geloven we dat we sterkere gezinnen zullen hebben. If you can get your Bible apps, we're going to go to 1 Kings chapter 19. We gaan naar 1 Koningen hoofdstuk 19. And we're going to start reading in verse 1. En we lezen voor vers 1. Before I read that, can I just read you a few statistics here this afternoon? Maar ik wil u eerst wat statistieken voorleggen. We're speaking on the subject of beating burnout. We spreken over het onderwerp om het uitbranden, burn-out, om Joey, keep playing for a minute. Make me feel good. Keep an atmosphere until dat te overwinnen. You know that it said, okay, in the Netherlands alone, Weet u, in Nederland alleen, that 1.3 workers in our country 1,3 werkers in ons land have experienced symptoms of burnout. hebben symptomen van burn-out ervaren. Now, if you're kind of looking at it, our country here is only 17 million. En we leven hier met 17 miljoen mensen bij elkaar. In that 17 million is children. Sommigen zijn kinderen, It is people that are retired. ook gepensioneerden. It said roughly around 9.7 million people are employed in the Netherlands. Ongeveer 9,7 miljoen mensen werken in Nederland. That crazy, only half our country works. Dat betekent dat funny. maar de helft van ons land werkt, zeg maar. That makes you laugh, you know. Dat laat je lachen, zeg maar. But out of that 9.7 million employed people in the Netherlands, Maar uit die 9,7 miljoen, that means over almost 15% of people that work within our workplaces have experienced symptoms of burnout. dat betekent dat bijna 15% van de mensen die werken wel eens burn-outs hebben. Have you been there before? Heeft u dat wel eens meegemaakt? You feel tired, Dat je moe voelt, worn out, helemaal uitgebrand. you feel you can't do it no more. Je hebt het gevoel dat je het niet meer kan. Well, we want to be able to bring that out as a team here as the best we can as a team, and we want to continue to grow our church together. En we willen als gemeente groeien en we willen zorgen dat dat naar voren komt. In verse 1 it says, Now Ahab told Jezebel everything Elijah had done and how he had killed all the prophets with the sword. So Jezebel sent a message to Elijah to say, May the gods deal with me, be it ever so severely, if by this time tomorrow I don't make your life like one of them. Elijah was afraid and ran for his life. When he came to Beersheba in Judah, he left his servant there while he himself went on a day's journey into the wilderness. When we get tired, we do some pretty dramatic things. You ever been there? Weet je, wanneer we moe zijn, doen we dramatische dingen. Heeft u dat wel eens meegemaakt? Sometimes whenever if I'm tired and hungry, I get really short with people. Wanneer ik soms hongerig ben en ik ben moe, dan word ik heel kort met mensen. Don't look at me like I'm the only one that Kijk does niet naar me nou this. alsof ik de enige ben. Stop it already. Stop daarmee. So he came down to a broom bush, sat under it, and prayed that he might die. That's dramatic right there. Dat is dramatisch. He said, I've had enough, Lord. He said, take my life. I am no better than my ancestors. Today we're going to be speaking, like I said, on the subject of beating burnout. Zoals ik zei, gaan we vandaag spreken over het overwinnen van burn-out. Thank you, Joey. Appreciate you big time, bro. Look at what I love about what we just read about Elisha. Wat ik wil halen als we het straks over Elisa het hebben. Like when you look at the whole story, we're reading about a man that came, it seemed like to the end of himself in a moment. Je ziet daar een man die helemaal aan het einde is van zichzelf. But we also know that if you just read just 2 chapters back from 1 Kings 17 and 18, Maar we weten ook dat als je 2 hoofdstukken teruggaat, you would never think that this is the guy that would go hiding in a cave, run away from his problems. dan zou je nooit denken dat dit dezelfde man is die dan in een grot zal gaan schuilen. This guy was like a bad dude. Elijah was like that guy. Deze Elia hij was die gast. He was like McGregor in his prime. Hij was gewoon de geweldige van zijn tijd. He was like Max Verstappen, right? Hij was Right now hij was in F1. net als Max Verstappen van deze tijd. He's like the Ajax in our prime days. Hij was net als de Ajax van deze tijd. There it is. Shout your favorite soccer team right now. Or football Iedereen team. roep even je favoriete team. That's right. That's
What's amazing, so when you look at Elijah's life, Elijah was a man that when he prayed, a drought came. Als we kijken naar Elia's leven dan, wanneer hij bad, gebeurde er iets. Elijah was a courageous leader. Hij was een moedige leider. When you look at his life, you see a man that was courageous. It seemed like he was fearless. It seemed like God was leading his every single step. Wanneer je naar zijn leven kijkt, dan zie je een man die moedig was, die elke stap met God deed. This guy faced over 450 other prophets and called down heaven. Hij stond tegenover meer dan 450 andere profeten en hij heeft de vuur van de hemel naar beneden geroepen. He was like in a prophet off right there, you know? Okay, this is a tough crowd, guys, tough crowd. Work with me, come alive with me, Kom op guys. I need mensen, some help. reageer een beetje. You make me feel nervous. Anders word ik nerveus. So what was going on is he just did all these courageous acts and God moved on his behalf. Dus wat er gebeurde is dat je al van deze geweldige handelingen had. It would say he prayed and something would happen. He would speak and something would happen. Hij bad en iets gebeurde, hij sprak en iets gebeurde. It was so much that when you saw his life, you'd think that this guy could never take a loss in his life because God's really with that guy right there. Het was zo geweldig dat wanneer je naar hem keek, dacht je van God is met deze man. Er kan nooit Right iets slechts after gebeuren. he got this victory against the 400 prophets that were going against the Lord, Toen hij overwinning kreeg met die 400 profeten en de Heer was met hem. it said the Lord gave him strength and this dude ran almost like a full-blown marathon. En er staat dat de Heer hem kracht geeft en dat hij kon rennen. En het was net als een marathon. Hij bleef rennen. And that's where we pick up this story where this man was tired. Maar daar is waar we het verhaal oppakken. This Waar we man came diezelfde to man the end die of moe was. himself. En hij was zichzelf voorbij gelopen. How many times have you felt like when you were the strongest person you were supposed to be, that you felt weak at times? Hoeveel hebben wel eens ervaren dat je niet jezelf voelt als de sterkste persoon van jezelf? That you felt you were supposed to be the strong one in your family. Dat je het gevoel hebt dat je de sterkste moet zijn in je gezin. Like you're the one that has to have all the right answers. Dat jij alle antwoorden moet hebben. Like you're the one that has to provide. Dat jij degene bent die moet voorzien. Not only that, then we have pressures that hit our life at work. Sommigen van ons hebben dat soort druk op werk. How many of you guys got to pray for your bosses? Hoeveel van u moeten bidden voor hun bazen? How many of you guys got to pray for the people that come into your business and you got to work with people? Hoeveel moeten bidden voor de mensen die hun zaak binnenkomen en je moet met ze werken? How many of us have had moments where we had to be stronger than we felt? Hoeveel hebben ervaringen gehad dat we sterker moesten zijn dan we voelden? See, Elijah Ziet u Elia? was at a moment where he needed to be filled once again. Hij was op een moment dat hij zich opnieuw You know what I love moest about vullen. Elijah? And you see someone that is a great man that is supposed to be strong but looked like he had a weak moment? Weet u wat Elia op een zwak moment van hem? Is that burnout could happen to anybody. Weet u dat zie je dat burn-out iedereen kan overkomen? People could have weak moments at any moment. Op elk moment kunnen mensen zwakke momenten hebben. See, I was looking at what a burnout is, and a burnout is a state of emotional, physical, social, and spiritual exhaustion. En ik keek naar wat een burn-out is. Het is emotionele, geestelijke en moeheid die je hebt. It could lead to a diminished health, Het kan leiden tot een vermindering van je gezondheid. social withdrawal, depression, Sociaal kan het je aanraken, depressie, anxiety, angsten, no hope. geen hoop. See, I'm talking to some people that can identify with that. Ik spreek met mensen die zich kunnen identificeren hiermee, toch? See, burnout is the result of overwhelming demands from others that we put on ourselves. Weet u, want burn-out is het resultaat van overweldigende eisen van mensen. Burnout occurs when we put ourselves in place of God. Burn-out gebeurt wanneer we onszelf op Gods plek zetten. You know why? Because we grow up in a society, in a world right now where everything got to be about us. Weet u, we leven in een gemeenschap waar alles moet over ons gaat in de maatschappij. I think we're all guilty of our social media as being our highlight reels of our lives. We zijn allemaal schuldig om in onze social media alleen het beste naar voren te laten komen. We look at Facebook, we see all of us traveling, we see us eating good food. We kijken naar Facebook, we zien hoe mensen eten, hoe ze aan het reizen zijn. But behind that photo is someone alone. Maar achter die foto is er iemand die alleen is. Trying to project an image of what we don't have inside of us. We proberen een beeld te projecteren van wat we binnen niet hebben. I want to pull out a few things here this afternoon Ik wil een paar dingen naar voren that I brengen deze believe will middag. free us as a people here. Waarvan ik geloof dat het ons gaat bevrijden als mensen. Look, I believe that through Elijah's life that there's a lot of lessons we can learn from the story. Maar ik geloof dat in Elisa's leven zijn er veel lessen die we kunnen leren. I was
reading and studying up, and I came across something so powerful and profound. Ik las en ik zag iets zo krachtigs. It said that burnout occurs when the demand on us outweighs the devotion in us. Er staat dat burn-out dat gebeurt wanneer de eisen van buiten dat die groter zijn dan wat we binnen beschikbaar hebben. Burnout occurs when the demands on us outweighs the devotion in us. Burn-out gebeurt wanneer de eisen op ons dat die zwaarder wegen dan de devotie die wij binnen in ons hebben. Because here's one thing. It's one thing to be tired. I get tired. Who gets tired? Kijk, er is één ding om moe te worden. Wie wordt er wel eens moe? You know what I've come to learn is that if I give into my tiredness and to my feelings, Weet je, ik heb geleerd dat als ik ingaf tot mijn moeheid en mijn gevoelens, I will become subject to the way that I feel. dan zou ik gewoon een slachtoffer worden van de manier waarop ik me voel. But if they took a paycheck away from us, Maar als ze een cheque, een betaling, salaris van me if we wegnemen, went to work because of for anything else than a paycheck, would you show up? zou je naar werk toe gaan als je geen salaris zou krijgen? Obviously not. Kom op. That's why we put up with what we put up with. Daarom tolereren we al die dingen. But sometimes if we're not careful, we'll put the demands of others and the demands we put on ourselves Maar als we niet voorzichtig zijn, kunnen we die eisen, to a place where it outweighs the devotion in us. kunnen die eisen zo groot worden dat de devotie die we binnen ons hebben wegraakt. I want to go through a few things that I believe will free us here this afternoon as a people. Ik wil naar een paar dingen waarvan we kunnen leren. Know when to pump the brakes. Weet wanneer je moet remmen. You gotta know when to pump the brakes. Je moet weten wanneer je op de rem moet trappen. I was on Instagram the other day, Ik zat op Instagram die andere dag and I was watching reels. You guys ever go through like you start watching a bunch of them? en ik keek naar verschillende reels. So I was watching one, and this guy, they randomly gave him a challenge, like just wake up with no training and go run a marathon. En zonder training is hij gewoon opgestaan, is hij gewoon een marathon gaan lopen. So this dude woke up and just ran a marathon. Dus hij werd gewoon wakker en is zo'n marathon gaan This lopen. video was hilarious. Dit was hilarisch. Now you know what this guy did after he ran this marathon? Weet je wat hij deed na de marathon? That man of God went to sleep. Hij is gaan slapen. He went to eat Hij is gaan and he eten went to sleep. en hij is gaan slapen. See, in 1 Kings 18, when we backtrack on the story just a little bit back, Net als in 1 Koningen hoofdstuk 18, wanneer we teruggaan. right before in chapter 19, it said in verse 46 of chapter 18 that Elijah tucked in his shirt, his cloak. En er staat dan dat Elisa dan zijn shirt in en dat hij zich omspande. And he went to run ahead of Ahab to Jezreel. En hij begon te rennen. They said that was a long run. En er staat dat het een lange ren was. They said that thing was like either 27,000 kilometers, or I think that's it, 27 kilometers. Okay, I'm gonna say miles. I know miles, all right? It was like 17 to 26 miles, Ja. which is like a marathon. Het was net als een marathon. See, I could imagine someone like that. I don't even run 1 meter and I'm ready to give it a quit. I'm ready to hang it up right there. Ik kan me voorstellen, op zo'n situatie, je wilt het opgeven. I'm done after 1 pedal on a bike. Ik ben klaar, zelfs als ik op de fiets zit. I'm like a 15-minute bike ride. Als ik 15 minuten moet fietsen, You know what I'm talking about. You guys know. See, Elijah was exhausted. ziet u Elisa die was uitgeput. He just came out of a huge battle and then went on a marathon right after. Hij had een grote strijd gehad en It said that daarna the had Lord hij een marathon. strengthened him on the run. En er staat dat de Heer hem kracht geeft. But as he ran, it said that he got a threat. Maar terwijl hij aan het redden was, staat er dat hij See, bang usually werd. whenever Elijah faced a challenge in his life, Ziet u, normaal gesproken wanneer Elisa een strijd had in zijn leven, it would say Elijah prayed or the Lord would speak to dan Elijah. staat er dat hij dan bad of dat de Heer tot hem zou But in spreken. this moment, when he heard the threat from Jezebel, Maar op dit moment toen hij van Izebel het because gevaar he hoorde, was exhausted, omdat hij zo moe was, he went outside of character of who he really is. gedroeg hij zich niet zoals hij zich normaal gedroeg. See, when it said that an angel of the Lord came to find him after the verses we read in verse 6 and through 8, it said that the angel of the Lord tapped him and woke him up. En er staat dat een engel van de Heer hem wakker maakte. And when the angel of the Lord woke him up, he said, look, there's some bread for you right there. En toen de engel hem wakker maakte, staat er dat hij zei, er is brood daar voor This je. guy was down and out, like he was in a deep place, because it said that he just picked his head up.
Het zat heel diep en hij richtte zijn hoofd op. ate the food, Hij at het eten and went right back to sleep. en hij ging weer slapen. How many of you guys want to do that right now? Like, just Hoeveel van jullie willen dat doen? get me some turkey. What is it? What is our capsalon? Geef me even wat kapsalon, Get some bami. wat bami. My wife makes some fire Puerto Rican beans. I'll get the Puerto Rican beans. Als mijn vrouw Puerto Ricaanse Think bonen of your maakt, dream meal right now. denk even aan je favoriete maaltijd. Elijah picked his head up, ate it, and went right back to sleep. Hij werd wakker en hij at en hij sliep. Then it said that the angel of the Lord En dan tapped staat him er once dat again. de engel van de Heer hem weer wakker maakte. See, because you realize that when he was sleeping, he still wasn't refreshed. Weet je wat je voorstellen, hij sliep, maar hij was nog steeds niet verfrist. Even though sometimes the most spiritual thing we could do is take a nap. Weet u, soms is het zo dat de meest geestelijke wat we kunnen doen soms is Some gewoon of gaan us, we don't slapen. get rest because we stay up all night long with things on our minds. Sommigen van ons blijven de hele nacht wakker met gedachten. Sometimes we can't rest because we keep going through our feed. Sommigen omdat we steeds op Instagram zitten. Sometimes we're not getting rest, not because we're not getting the adequate schedule, Omdat we niet zorgen voor een goed schema. but because we don't know how to disconnect from the right things. En omdat we niet ons losmaken van de Listen. juiste dingen. You can sleep all you want. Je kunt zoveel slapen als je wilt. I hope you all get some good sleep, by the way. Ik hoop dat jullie allemaal goed geslapen hebben trouwens. Get a good mattress and a good pillow. I'm just kidding. Oké, je moet een goede kussen hebben. I hope you're eating well so you stay energized, you Ik stay hoop dat u healthy. goed eet zodat u genoeg energie heeft. But also I pray that you learn how to find rest in the Lord. Maar ik hoop ook dat u leert om rust in de Heer te vinden. See, you notice that when he woke him up, there wasn't a much time. It said that he went to sleep and the Lord sent him right again. Let op, hij maakte hem wakker, maar er zat niet veel tijd tussen. I'll read it just in case you don't believe me. Ik lees het nog een keer. It said that the angel of the Lord came back right when he went back to sleep. It said the angel of the Lord came back a second time and touched him and said, "Get up and eat, for the journey is too much." He's saying you got to eat before you go on the journey we're about to go on right now. En hij zei dat hij moest eten voordat hij op weg ging samen met It hem. said, so he got up, ate, and drank, strengthened by that food. He traveled for 40 days and nights until he reached the mountain of God. See, it's important to recognize that even though you can get all the rest you need and eat all the food you think is right, there's certain things that only God can make right in Hij us. zei, u kunt rusten wat u wilt, u kunt zoveel eten als u wilt, maar er is een bepaalde rust die alleen bij God vandaan komt. My wife and I, we just came back from our anniversary cruise. Mijn vrouw die kwam terug van de anniversary cruise. Thanks for clapping for me, you know. Bedankt voor het klappen. And when we came back, you know what's funny? En toen we terugkwamen, weet u wat grappig is? Is I was super exhausted after. Ik was uitgeput. We were on holiday. We waren op vakantie. On vakantie. Op vakantie. Ah, you like that? I know you like that right there. And I came back and I felt more tired than I was before I En ik went kwam on that terug en ik trip. was moeier dan daarvoor. Physically, but you know what I took time on that trip to do? Fysiek, maar weet u, ik had tijd genomen op die trip. Was not just to enjoy the company of my wife, which we had a great time. We were going out to all the different things on the cruise. Ik heb een hele goede tijd samen met mijn vrouw gehad daar op de cruiseschip. We went to all these different cities. We enjoyed our time. We zijn naar verschillende steden geweest, we hebben een goede tijd gehad. But I realized that I didn't just need to sleep in, and I didn't need just a break from life and a break from reality. Maar wat ik me realiseerde is, ik had niet alleen tijd nodig om even een rust te hebben van But I realiteit. needed to take time to recharge my soul. Ik moest ook mijn ziel weer opladen. I took extra time to go pray on the balcony while Jules was resting or while she was getting ready. I took time to recharge my soul. Ik nam extra tijd om op het balkon even te bidden. Ik nam tijd om op te laden. See, Instagram short reels won't recharge your soul. Weet u, Instagram Reels, die gaan uw ziel niet opladen. You know what recharges your soul? What recharges our souls as individuals Weet u wat onze ziel weer oplaadt? Dat zijn individuen. is not disengaging from the work and the calling and the relationship that God has us in, Het is ons niet losmaken van de roeping die God op ons leven heeft. but it's disconnecting from the things that drain you. It's disconnecting from the things that will take your faith and drain Het your is je faith. losmaken van de dingen die je opzuigen, die energie kosten. See, the Lord knew that Weet u, de Elijah Heer just wist needed to take a break. dat hij een rust nodig had. But you know what the Lord didn't tell him to do? Maar weet je wat de Heer hem niet vertelde om te doen? Was to walk away from the mountain. Om weg te lopen. He said, even though you're tired, I want you to go to the mountain. Weet u, ik weet dat je moe bent, maar je moet naar de berg toe.
Even though you need some sleep, I want you to go to the mountain. Ik weet dat je slaap nodig hebt, maar je moet nog steeds naar de berg toe. Even though I want you to rest and eat well. Zelfs ik wil dat je rust en dat je I goed give you eet. something better, rest for your soul. Maar ik heb iets anders voor je. Peace Nog of beter. mind. Rust in je Peace ziel. that surpasses all understanding. Vrede. Strength for your soul. Direct naar je ziel. Encouragement for your mind. Bemoediging voor je gedachten. Have you noticed when you come in community with your family? Heb je gezien dat wanneer je in een gemeenschap komt samen In met je this gezin, house. in dit When you huis, come in a community in worship. wanneer je samenkomt in een gemeenschap en je bent aan het aanbidden, What do you experience? wat ervaar je dan? Rest for your soul. Rust voor je ziel. See, be mindful not to blur the line what resting in the Lord is. Ziet u moet erop letten dat u niet in de waarheid van wat die rust is. Resting isn't disconnecting from things that fuel your faith, but disconnecting from things that drain your faith. Rusten is niet je losmaken van dingen die je losmaken van dingen die bloed zuigen, zeg maar. Maar rusten is je juist intappen in de kracht van de See, Heer. disappearing from your church family won't fuel your soul. Weet u, als je je losmaakt van je kerkgezin, dan dat vult je ziel niet. Disconnecting from your God-given purpose won't fuel your soul. Je losmaken van Gods doel voor je leven gaat je ziel niet vullen. If anything, we'll get more exaggerated, just like Elijah. Het enige wat kan gebeuren is dat het alleen nog erger wordt, net als bij hem. See, Elijah tried to run from what drained him. Ziet u, Elia, hij wilde rennen van wat hem leegzoog. But when he was trying to run away, he became even more drained himself. Maar terwijl hij weg aan het rennen was, begon hij alleen maar nog meer uitgeput te raken. See, burnout will make you do some weird things that are out of character. Weet u, een burn-out zorgt ervoor dat je dingen kunt doen die je I normaal remember niet one doet. time I was having a long day at work. Ik had een lange dag in werk. Actually, this long day, I remember I worked all the way until 5 p.m. one day. I'd wake up at 5 in the morning. 5 uur werd ik wakker, 5 uur stopte ik met werk. On this specific day, I remember I went straight from work. I picked some people up. We were having our third wave nights. Direct van werk haalde ik wat mensen op. Mind you, I did like a manual labor job, so I was like in the sun all day. The sun was beaming on me. En ik deed fysiek werk en ik was gewoon in de zon en de zon die scheen op me. In America, we definitely don't have the culture that we have in Europe where we, I guess you could say, celebrate vacations as much as it does here, which I love about here, by the way. In Amerika hebben we niet dezelfde cultuur waar we vakantie vieren, zeg maar, net als So hier. I was on a stretch, one of those stretches where I'm just working, ministry. You guys know what I'm talking about, showing up when you don't feel like it. Ik ging maar door en door en door. On this specific day, I remember, I got home, I showered real quick, loaded up equipment into my dad's work truck. Op deze dag was ik gewoon, kwam thuis, ik ging douchen en ik laadde wat The dingen church I in. grew up in, that my parents, that I came from, we didn't have a church building, so we had to tear down everything, load it up, bring it back, and I stored it in my parents' garage. We hadden geen kerkgebouw, dus we moesten alles weer opbouwen en afbouwen. So we loaded up everything. I went straight to the night. We set everything up. Dus we deden dat, ik had alles ingeladen en alles opgezet. I had a service, and then we did the whole service. I preached that night. Ik had een dienst en ik sprak die avond. Then right after, we had to break everything back down, put it back in the truck. Daarna moesten we weer alles afladen en moesten het weer in de truck om mee te The nemen. person had school the next day, and I couldn't take it, unload with them, so I took them back home first. Dus de persoon met wie ik was, die had school de volgende dag, dus ik moest hem eerst brengen. And then I had to drive all the way back home, and I had to unload the truck, and I was like, dang, I don't want to get my dad right now. En toen moest ik weer helemaal terug en de wagen weer uitladen. Mind you, my day started again the next day, so that 5 a.m. was going to start all over again that next En je moet je day. herinneren, de volgende dag, 5 uur 's ochtends, moest ik weer beginnen. I remember just going in and just pulling into the driveway, and I was just like, I was tired, I was exhausted. En ik herinner me dat ik zo moe was. My faith felt tired in other areas as well. Zelfs mijn geloof voelde moe. I remember taking a moment to acknowledge God in that moment, saying, God, I just need you right now. En ik nam gewoon een moment om God te erkennen en ik zei, Heere God, ik heb And I u had zo a nodig. moment with God where my soul was En refreshed. ik had een moment met God en mijn ziel die werd verfrist. It wasn't taking an extra nap at my workplace. It wasn't taking the day off the next day that fueled my soul. Het kwam niet door extra slaap, het kwam niet door werk. It was a moment at the mountain of God that I created right there in my car Het was op dat moment dat ik de Heere vroeg om that kracht. fueled my soul to keep on going. En hij vulde mij zo en hij gaf me kracht om door te gaan. Some of you escaping reality won't fuel your soul, but the Spirit of God in this moment will Sommigen van fuel hebben your hetzelfde soul. nodig. Learning to create altars in your living room will fuel your soul. Vul je ziel. Learning to create moments where you experience the presence of God on your own will fuel your soul. Leer om momenten te creëren om je ziel te vullen. Secondly, Ten tweede, is that he knew the source of refreshing. hij wist wat de bron was van verfrissing.
He knew the source of Hij refreshing. wist de bron van verfrissing. So there he went into a cave and spent the night. This is in verse 9. Vers 9. And the word of the Lord came to him and said, what are you doing here, Elijah? En het woord van de Heer kwam tot hem en zei, wat ben je aan het doen, Elia? Have you ever had someone come up to you in like a dark moment, like, what are you doing? Wat ben je aan het doen? Soms denk je dat. Like that wake-up call, like straight like the phone call, the text, what's going on with you? How's life going? Soms heb je die wake-up calls nodig. But inside you're just looking at, Elijah hid in a cave when the Lord told him to go to a mountain. En hij was daar in die grot en de Heer zei tegen hem, ga naar een berg toe. And the Lord came. He did not condemn him for being in that cave. En de Heer veroordeelde hem niet. He just wanted him to know that's not where he belonged. De Heer wilde alleen dat hij wist dat hij daar niet thuis hoorde. Some of us are parking our lives in a place of despair, and a place that will keep us broken, when God did not call you to go there. Soms parkeren we ons leven op een plek waar alleen maar desperatie is en God wil niet dat je daar blijft. God did not call you to go into a place of feeling broken and feeling isolated and feeling alone, feeling like no one's with you, that no one understands you. God wil niet dat je in een plek blijft waar je denkt dat niemand je verstaat, niemand je begrijpt. See, backstory to Elijah in this moment before he would talk to God on 3 different occasions. En je ziet dat God al met hem sprak op 3 verschillende momenten. He wasn't talking with, I guess you could say, sense in that moment. He was saying, man, I'm the only one out here. Everyone else is gone. En hij was aan het praten en hij zegt van, ik ben de enige hier, iedereen is weg. That was burnout talk right there. Dat is burn-out spreken. God didn't even acknowledge what he said. En God ging niet eens in op wat hij zei. But he said, just go up to the mountain and watch what happens. Maar hij zei gewoon, ga naar die berg en kijk maar wat er gebeurt. When Elijah went up the mountain, Toen Elia daar naartoe ging, naar die berg, it said that he went up, and when he went, it said, then a great and powerful wind tore the mountains apart and shattered the rocks before the Lord. But the Lord was not in the wind. maar de Heer die zat niet in het wind. And after the wind, there was an earthquake, and the Lord was not in the earthquake. After the earthquake came a fire, but the Lord was not in the fire. After the fire came a gentle whisper. When Elijah heard it, he pulled his cloak over his face and went and stood at the mouth of the cave. At that moment, you know what he experienced? Weet u wat hij ervoer? He experienced the tangible presence of God. Hij ervaarde de voelbare kracht van God. He said, listen, life could be loud and it's blowing, rushing through your life, rushing through your house, rushing through the place you rest at. Het kan chaotisch zijn in je leven. It feels like everything around you is shaking. Het voelt alsof alles om je heen schudt. It feels like life's hot right now, and it feels like things are burning around me. Alsof het leven heel heet is en dat er dingen om me heen gebeuren. The Lord said it may look like all that around, but there's a gentle whisper in the midst of that I De can Heer speak zegt, het to mag you erop lijken, through. maar er is een stem van God. If you just learn to find that place of rest with the Als je presence die of plek God, van rust weer te vinden. we won't have a people that call in to work with burnout. We zijn geen mensen die met burn-outs blijven kampen. We'll be a people that are the solution to other people's Maar dan burnout. we zijn mensen die met oplossingen komen voor andere mensen. You know that God is the one that heals broken hearts. Weet u, God is degene die gebroken God is harten the heelt. one that heals anxious hearts. Die angstige harten weer heelt. God's the one that brings hope to hopeless situations. God is degene die hoop brengt in God is the one that can work things out that we can't. Hij is degene die met wie can werkt. God alone is the one that brings refreshing. Hij is de enige die verfrissing brengt. See, Elijah learned in this time Zie, hij leerde op deze tijd what it was to experience refreshing from God. wat het was om verfrissing van de Heer te If I could have ervaren. the music team come here this evening. Listen, you could do you when you're exhausted. Weet u, je kunt ervoor zorgen wanneer je alleen en wanneer je moe bent. But doing you don't refresh you. Maar wanneer je doet wat jij normaal gesproken doet, dat verfrist je niet. It keeps you exhausted. Daardoor blijf je moe. I've been there. Ik ben daar geweest. I've been there at moments, Ik ben daar geweest. feeling weary. Ik voel me I uitgeput. thought isolating myself was the solution to that. En ik dacht dat me te isoleren dat zou helpen. But I realized that my mind was my own worst enemy. Maar ik had gezien dat mijn gedachten mijn grootste I vijand waren. realized that when I don't live in community and I don't live in communion with God, Ik heb gezien dat wanneer ik niet in gemeenschap met God leef, my life goes out of order. dat mijn leven dan op het dwaalspoor raakt. I was like, dang, my heart's beating right there, huh? See, people pour out or burn out
when we constantly pour but do not refill. People burn out when we constantly pour out but do not refill. Weet u, mensen die komen in een burn-out terecht wanneer we blijven uitgieten en we vullen niet weer in. Maybe there's some here this afternoon Misschien zijn er mensen hier deze middag. that you have been pouring and pouring, Je bent blijven uitgieten. working hard and working hard, Je bleef maar hard werken. carrying pressures from work, Druk van werk. carrying pressures that others put on us. Druk van mensen wat mensen op Some ons of us hebben. might be carrying pressures that we do not need to carry. Sommigen van ons dragen druk wat we niet horen te Some of dragen. us, we're not living up to the expectations we put on ourselves. Sommigen leven niet naar de verwachting die we op onszelf hebben Or gelegd. am I the only one that's ever done that before? Wie heeft dat wel eens gedaan? And after long periods of working hard En and na lange showing up, periodes daarvan. if we aren't careful to fuel ourselves, Als we niet voorzichtig genoeg zijn om onszelf weer te there will vullen, come moments where we eventually come to the end of ourselves. dan gaan we momenten krijgen dat we tot het einde van onszelf komen. This is a message to sound the alarms, Dit is een boodschap om het alarm af te laten gaan. to say, take notice of your soul. Om te zeggen, zorg voor uw ziel. Know what is going to fuel you and what will continue to drain you. Weet wat u gaat vullen en wat u gaat leeg laten raken. Disconnecting from your purpose won't fuel you ever. Als u je losmaakt van je doel, dat gaat je niet vullen. It will just hurt you all the more altogether, and it feels awkward when you try to get back into your Het voelt purpose. vreemd en het gaat je alleen maar... See, even burnout, you start to think that people are, there's like an angle to everything. You ever felt like that before? Heb je wel eens het gevoel dat je overal boos over bent? Like there's just someone watching every little thing. They're just wanting, they want to know all my business. Dat je denkt dat mensen steeds op je aan het letten zijn? Man, I don't know why they talked to me like that, why they looked at me, why they didn't say hi to me. Ik weet niet waarom ze zo met me praten. Ik weet niet waarom ze me niet groeten. I don't know why no one hears my opinions no more. Niemand wil mijn mening meer horen. They don't consider me no more. Ze geven niet om me. You start putting ourselves, I've been there, I put myself on islands where I thought I was exalted above others. Ik had mezelf op een positie gezet boven andere mensen. Sometimes we feel that we're in pits that we cannot get out of. Soms hebben we dat gevoel en we kunnen er niet uitraken. We created weights and we put them on our minds and we put them on God. We hebben gewichten gecreëerd en die hebben we op onszelf gelegd. I want you, this final point, this is the most important one. Dit is het belangrijkste stuk. Because there's a journey, because throughout all these points, you know that Elijah still was talking crazy. The same thing he said was in between each of these points. Want het was een weg die hij gaat, maar weet u, hij ging ergens naartoe. You have to just simply know that there is more. Je moet gewoon weten dat er meer is. See, even after all that, he had that moment on the mountain where he was refreshed by God. Ziet u, na al deze dingen die zijn gebeurd, had hij dat moment dat hij verfrist He werd. was still talking the same way. En hij sprak nog steeds op dezelfde manier. So the Lord pointed him back to the big picture of what he was doing. En de Heer liet hem het grotere beeld zien. The Lord didn't correct Elijah. De Heer corrigeerde Elijah niet. The Lord directed Elijah. De Heer gaf hem richting. He did not correct him. Hij had hem niet gecorrigeerd, He directed him maar hij gaf hem richting. back to the purpose on his life. Terug naar het doel op zijn leven. Listen what it says after, right here in verse 15. It said the Lord told him to anoint 3 people. He said there was Elijah, and that's where he went to anoint Elisha. He went to anoint him. He didn't say keep focusing on the problem you're in. De Heer fixeerde zich niet op het probleem. It's time to focus on the calling and the purpose and the big picture that I called you to. De Heer gaat zoeken, dat de Heer gaat focussen Because op when je the attention oplossing. goes off of us and to others, that fuels your soul. My heart was fueled on Friday. Die vrijdag was mijn hart werd opgeladen. My heart was fueled on Friday talking to people. Terwijl ik met mensen aan het praten was, werd mijn hart gevuld. You think after this, yes, I'm physically tired of preaching at moments. Soms ben ik na het prediken fysiek moe. But my heart is fueled when I'm able to pray for people. My heart is fueled when I'm Maar ik able to word show gevuld up. wanneer ik voor mensen kan bidden. My heart is fueled when I'm able to give in generosity. Wanneer ik in gulheid kan geven. See, rest is not disengaging from the call on your life, but it's connecting to it. Stap weer in een roeping van je op je leven. Some of us, when you're most tired, that's the time to plug in all the more. Sommigen zijn moe, maar we moeten op de Heer When you zien. feel your weakest, that's the time to go pray for someone else. Je moet beginnen te bidden voor iemand anders.
Leader, when you feel tired, that's the time to keep locking in. Leader, when you're feeling the most weary, that's the time to keep on working, because God says when you are weary, Dat is juist het moment dat je de Heer moet gaan in due zoeken. season, En op de juiste tijd you will receive harvest. zul je Some een of us oogst have zien. worked overly hard in our careers Sommigen van ons hebben zo hard gewerkt in to onze undermine carrière. the call on our life. Maar de roeping van God op ons leven, We will exert ourselves to build our financial life. dat we ons helemaal richten om ons financiële leven te We will bouwen. do the most to work a relationship, but we will do very little Maar we doen heel weinig. when it comes to doing God's work, when it's Weinig als het convenient. gaat om het werk van God. See, Elijah was being called out of inconvenience. Ziet u wat Elisa werd geroepen op het moment dat het niet uitkwam. Some of us, the Lord's going to stir our hearts, because these next months you're going to see the greatest move of God we have seen in Amsterdam. Weet u, wanneer u dit doet, we gaan de machtigste... I think when we were there on Friday, we saw a glimpse of what we could be part of. Dit is iets waar we een deel van uit kunnen When I maken. saw that recap video of Hortensia praying for people and connecting with people. Ik zag zus Hortensia voor mensen bidden. When I saw the video with you guys a part of it. En ik zag de video en jullie zijn er deel van. That fueled my soul when I saw the part where Magali was talking to Toen some werd ik girls. bemoedigd. When I saw the part where you guys were connecting with people. En dan zag hoe jullie met mensen aan het When you connecten just waren. simply showed up. En het staat en u kon zien dat jullie opdaagden. God could do great things when you just simply show up. De Heer kan grote dingen doen wanneer je opdaagt, wanneer je komt. When we came together and we see Oceanie Wanneer we samenkomen. moving in her gift and connecting with people. We see Sister Leuk moving in her gifting, and we see all of our people coming together. When we see Nani moving in her gifting and connecting with women. When we see people stepping out, Lord is going for the first time to Code Red and connecting with women. When we saw Emily being part of it as well. We see so many people stepping out on it. You know what happens? It fuels our soul. Het vult onze ziel. When I see Aaliyah leading and stepping out, it fuels my Ik soul. wil u zien uitstappen. When I see her people stepping out, it fuels my soul. Het vult mijn ziel wanneer ik dat zie. But could I dare to say for those that were part? De mensen die deel Can I uitmaken. dare to say that your soul was rejoicing? Kun je zeggen dat het je ziel heeft gevuld, dat je vreugde kreeg? When I see Noah showing up, when I see Alexandra showing up, I see a bunch of people with filled hearts. When I see George showing up, you know what I see? I have people with filled hearts. You know that our city needs the hope that's in this room. Your workplace needs what you're getting here today. Je So when they walk werkplek in heeft and they nodig wonder, wat jij hier vandaag krijgt. when they're wondering why you don't have it, why you're not giving into the anxiety and the pressures of life, Wanneer ze zich afvragen waarom je niet opgeeft, they know that that's the person that has the peace of God on their life. dan weten ze dat dat de persoon is die de When vrede you van step God op hun into leven rooms, zet. you walk in with joy. When you walk into rooms, you walk in with Je love. loopt naar binnen met When you vreugde. walk into rooms, you walk into with the authority of heaven on your Je life. komt binnen met de When autoriteit you van walk God. into a room, you walk in with promise on your life. Wanneer je naar binnen komt, dan is het de When genade van Victory God op je Outreach leven. Amsterdam steps into a room, there's an atmosphere that shifts. Maybe there's some of us that have leaned too strong into self-reliance. Weet u, sommigen van ons zijn veel te sterk geweest in ons zelfvertrouwen. I pray that this was a simple word, Ik hoop dat dit een simpel woord that was. we could take with us in those moments when we can see the check engine light go on in our lives. Op momenten dat we zien dat we op zijn. The check engine light. If we could all stand here this afternoon.